Waternet, waar zijn jullie nu weer mee bezig? Hoi, ik ben Maartje Vaassen van Waternet. We staan hier bij Gemaal Zeeburg. Gemaal Zeeburg is voor ons heel belangrijk omdat als het waterpeil in de grachten te ver stijgt, we hiermee water kunnen afvoeren naar het Markenmeer toe. Het is een erg groot gemaal. Er staan vier hele grote pompen die samen in 44 seconden een heel Olympisch zwembad leeg kunnen pompen. Omdat het ook belangrijk is dat het water op tijd bij het gemaal komt, is het ook belangrijk dat het water makkelijk door de grachten heen kan stromen. Bruggen vormen een obstakel voor de waterstroom. Daarom hebben we de afgelopen tijd een paar werkzaamheden aan bruggen uitgevoerd, waardoor het water beter bij het gemaal kan komen. Zo hebben we bij de Dageraadskering en de Dageraadsbrug en de Lohuizenlaan stroomlijnschotten aangebracht die ervoor zorgen dat het water beter onder de brug door wordt geleid. En hiermee voorkomen we dat als het erg hoog water wordt, dat de dijken in de zuidkant van het waterschapsgebied kunnen overstromen.